In de hele finale was er kansleers met 6-12 verlen van Spanje. En dat kwam hard aan. De teleurstelling heerst natuurlijk eerst na die verloren halve finale. Want ja, hetzelfde tegenstanders in de pool, daar verslaan ze. Zij worden de beste nummer 2 en je treffen ze gelijk weer in de halve finale. En dat is natuurlijk een grote domper omdat je je niveau eigenlijk niet halen. In de hele finale wie België met 6-4 krekte sterk van Colombia. En dus wie het Gastland de tegenstander in de wedstrijd om het derde plak. We kregen niet lang tijd om eigenlijk te treuren, want een half uur later moesten we om het brons of niks. Dus moesten we eigenlijk er alweer staan om er toch nog wat van te maken. En, achteraf zien ben ik blij dat we dat toch nog deden hebben en in ieder geval brons gepakt hebben. Het WK gaat de komende dagen verder met orenkeertsvarianten. Zo won Nederland bij het Larkes de eerste poolwedstrijd met 6-0 van Engeland. Bij het Mjorrekeertsen plaatsen Marit Seinstra, Miranda Scheffer en Harmke Siegersma haar alle treien bij de laatste sectie van het enkelspel. Ek het Nallis dubbel, Kees van der Skoort en Tjesse Steenstra had de volgende ronde hellen.